Limburg maakt vandaag de balans op na het noodweer van donderdagavond. Hevige regenval teisterde de gehele provincie met behoorlijk wat wateroverlast tot gevolg. Van ondergelopen kroegen en kelders in Venlo tot ware modderstromen in Berg en Terblijt. En in Berg en Terblijt is verslaggever Achille Prik nu. Achille, hoe is het daar? Ja, Maarten, zoals je ziet, hier schijnt het zonnetje al, duikt hij nu net even achter de wolken. En is het redelijk rustig achter mij, maar dat was gisteravond natuurlijk wel even anders. Doordat er hier ook in de buurt waterbuffers, bassins zoals ze ook wel zeggen, vol liepen, stroomde het water, de modder en het puin hier door de Lindenstraat hier achter mij. Een 15-tal woningen had tot een meter water staan binnen in de kamers. Geen pretje natuurlijk, bewoners geschrokken en ook wel verrast. Hetzelfde gebeurde eigenlijk ook in Valkenburg bij een aantal woningen. Hetzelfde verhaal, ook daar een bassin overgelopen. Nu is alles wel zo'n beetje weggepompt en weer droog. Maar dat zag er gisteravond wel heel anders uit. En laten we even kijken en beginnen in Berg en Terblijt. Bij daglicht dan zie je wat de ravage is. En dat betekent dat, ik denk, een 15-tal woningen heel veel water binnen hebben gehad. Ja, een grote puinhoop in en rond de woningen. Dit was de rijbak, ja. Het is nu de derde keer dat het gebeurt. En daar wordt een beetje moedeloos van. Ja, 1 waterbuffer hebben ze gemaakt. Ze zouden 5 voorzieningen treffen om te voorkomen dat er eentje gebeurt. Waterbuffer. En voor de rest is er niks gebeurd. En nu zijn ze toevallig in de straat aan het werken, dus alle zandspoelriolen en verstopt het en dan krijg je dit weer. Ja. En u zit ermee te kijken? En wij zitten ermee, ja. Want de schade buiten die wordt niet vergoed, alleen binnen. Dus de schade is weer voor ons. Je kunt je ook niet tegen verzekeren. Omdat het maar, het is maar grond en zand zeggen ze, dus dat kun je niet verzekeren. Dus die schadepost die hebben we zelf. En waar hebben we het dan over? Euro's? Ja, met 10.000 euro kom je er niet. Nee. En in Houten, ook in de gemeente Valkenburg, liep dit bassin vol. En in de nacht kwam het water er overheen. Dat zorgde voor problemen bij een paar woningen die daar vlakbij iets lager liggen. Ja, daar wordt hier gewoon een rivier als het ware wat van het overstromen van een diek, van een dam, van de talud. Je kunt zien dat het water heeft 50, 60 centimeter tegen de gevel gestaan. En dat is via de deuren, via de kieren van de deuren is het de garage ingetrokken. En er stinkt dus de ganse garage onder water. We hebben nog moeten sodemieteren om de garagepoort, want het is een elektrische rolpoort, om die open te maken. En toen kost dat water dan, wie een rivier, kost dat dan afstromen. Ook in de keuken en de woonkamer liep het water binnen. Ik ben bang dat de laminaat, dat is eikenparket, dat ligt nu meer dan 40 jaar. Ik denk dat dat nou de knop is. Dus dat vind ik heel jammer, want dat pakket zorgt er prima uit. Ja, Achille, dat was in Zuid-Limburg, maar eerder op de avond gisteren was het ook al goed raak, bijvoorbeeld in Venlo. Ja, zeker. In de buurt van Venlo werd gisteren 70 mm regen gemeten in korte tijd. Dat is ongeveer 2 keer zoveel als er normaal in de maand mei valt. Dus ja, bijvoorbeeld in het hart van de stad, het laagste punt zo'n beetje, de Parade. Daar werden de ondernemers, de horecazaken, ook flink verrast. Zaken liepen snel vol met water, kelders liepen onder. Ja, ze moesten daar eventjes flink aanpoten in korte tijd. Het golfde gewoon naar binnen. En voordat we wisten, was het hier buiten een centimeter of 30, denk ik. Dat het toch echt wel stond, ja. Dus dat is niet normaal. Dit heb ik ook nog niet meegemaakt in die 11 jaar dat ik hier zit. 12 jaar heb ik hier zoveel water binnengekregen. Dit was een excess. En daar kun je absoluut niet tegen investeren. Daar kun je niet je hele rioolstelsel op aanpassen. Het stond gisteren hier buiten in het Julianenpark helemaal blank. Het stond echt tot 30 centimeter hier tegen het raam aan. Ja, daar houdt geen plint houdt dat tegen, dus dat is gewoon binnengelopen. Dus waar we nu staan in het museumcafé, dat stond helemaal blank. En collega's hebben gisteravond, vannacht en vanochtend de hele vloer droog gezogen.
Ja, er zijn natuurlijk naar aanleiding van eerder hoogwater in Valkenburg al verschillende maatregelen genomen. In hoeverre hebben die zijn werk gedaan? Ja, er zijn natuurlijk inmiddels extra waterbuffers aangelegd. Er is op plekken gekeken waar veel natuurwater onder bruggen en door rioleringen heen gaat. Om te zorgen dat het niet verstopt door alles wat de natuur meesleept. Maar ja, nu lijken de instanties toch weer opnieuw verrast door de natuur. Heel veel regen in korte tijd en een aantal bassins die lopen over. En daar balen ze bij het waterschap natuurlijk ook enorm van. En die zeggen dan ook, ja, we zullen weer moeten gaan kijken. Ze noemen het zelfs een wake-up call. Nee, ik kan zeker niet tevreden terugkijken. Want iedere vorm van schade die inwoners ervaren, dat is voor mij ook triest om te zien. Ja. Is er nog veel werk aan de winkel? Ja, voor de komende jaren zeker. We zullen dit vaker meemaken. Clusterbuien blijven hier regelmatig hangen. Dus we moeten anticiperen hierop. En dat kan niet altijd, dus we moeten er rekening mee houden dat dit ons overkomt. Maar we kunnen wel anticiperen. En dat zal vooral in de ruimtelijke inrichting moeten gebeuren. Ja, kortom, schrikken voor heel veel mensen in eerste instantie. Natuurlijk geen ramp zoals we die 3 jaar geleden hebben meegemaakt. Maar wel weer opnieuw zullen de experts aan de bak moeten om te kijken hoe ze dit in de toekomst kunnen voorkomen. Achille Prik vanuit Bergen op Beleid, dankjewel. En aangeschoven is Leon Eumelen van de Veiligheidsregio Zuid-Limburg. Meneer Eumelen was al vroeg in de ochtend op pad in de regio, heeft van alles gezien. Hoe erg was de schade vandaag? Ja, nou, schade was behoorlijk heel groot. Gisteravond en vannacht inderdaad de Bergen op Beleid al, waar mensen echt geconfronteerd worden met echte motorstromen. Vanochtend inderdaad ook in Houten, in Valkenburg, waar het bassin overstroomde en 3 woningen ook schade hebben opgelopen. En je ziet met name toch ook de reactie van de mensen. Hè. Sommigen voor een tweede, derde keer die dat overkomt. Ja, dat doet wat met je. Ja, u heeft het natuurlijk over 2021, waar veel mensen al meteen aan dachten. Er viel in een hele korte tijd heel veel water. Het water kon geen kant op. Hoe kan dat precies? Ja, dat heeft te maken natuurlijk met de situatie daar. Het heuvelland, het water stroomt altijd naar beneden. Reguleringen, die enorme hoeveelheden water die er op hele korte tijd komen, kunnen dat niet aan. En dan zoekt het water een weg naar beneden. En dan zie je ook op de velden, daar staan de gewassen nog niet. Dus ze nemen heel veel modder mee. Die combinatie van factoren, ja, die leidt ertoe dat het water zich een weg zoekt naar de laagst gelegen delen. Er was al het een en ander aangekondigd, hè? Er werd over code geel gesproken. Is er dan niet iets waarop geanticipeerd kan worden? Heel moeilijk. Ik bedoel, de brandweer is altijd paraat. Op het moment dat wij mensen nodig hebben, drukken op de knop en komen ze. Alleen je kunt je daar niet op voorbereiden, want je weet niet waar het gaat gebeuren. Je kunt nog geen zaken klaarzetten om te voorkomen, want je weet niet waar het gaat plaatsvinden. Dus dat is gewoon heel lastig. Nou, u heeft het over de brandweer. Veel mensen die water naar binnen zien komen, kelders, zolders, egal waar dat gebeurt, die denken ik moet de brandweer bellen. Maar is dat wel de juiste manier om meteen te bellen? Ik kan me heel goed de reactie van mensen voorstellen. Je ziet water binnenkomen, je denkt ik heb hulp nodig. Ik bel en met name 112. Nou, onze meldkamer die wordt al op zo'n piekmomenten overbelast met heel veel meldingen. En dan gaan de 112-telefoontjes altijd voor. We hebben hele mooie infographics gemaakt waarin we uitleggen wanneer bel je de brandweer wel, wanneer niet. Wanneer kun je dingen zelf doen, wanneer ga je naar je gemeente. Maar je merkt gewoon, mensen schieten toch altijd in die situatie. We hopen alleen dat we 112 meldingen dat die echt vrij moeten blijven. Want dat is alleen voor acuut gevaar. Alle andere zaken kun je de brandweer wel bellen, maar dan komen ze iets later. En die lijn voor mensen is natuurlijk flinterdun, acuut gevaar of niet? Is ook zo. Dus die reactie is heel begrijpelijk. We proberen alleen toch op te sturen. En ook de meldkamercentralisten dan zeggen van, daar moet u nu niet voor bellen, doe dat op een later moment. Ja, we zagen net al dat de zon zich weer voorzichtig heeft laten zien vandaag. Het is droog. Al met al wel tevreden hoe het verlopen is vanochtend en vandaag? Uiteindelijk wel. We hebben gelukkig geen slachtoffers te betreuren in Zuid-Limburg. Daar zijn we heel blij mee. We hebben gisteravond ook nog 4 wandelaars toch naar een veiligheid kunnen brengen die ook verrast werden door het water. Kortom, gezien de situatie vandaag toch nog alles goed afgelopen. De situatie is weer veilig op dit moment en de rest is opruimen. En u bent bijna klaar? We gaan er tot maandagochtend door, dus ik hoop dat het rustig blijft de rest van het weekend. Nou, hopelijk blijft het droog. Meneer Eumelen, hartelijk dank voor uw komst. Graag gedaan.